het gaat hartstikke de best. Ja, hier is het ooit toch dat het op de skierbaan of daar op schaatsenkoers. Nou nee, waar hier dit nou toch? En hoe betaald het eigenlijk om je naar dat te gaan? Nou, dat had de buren eigenlijk betaald. Dus vandaar dat we hier stenen. En hoe is die is? Het is wel wat bubbelig. Ja, Ja. het gliert wel. Het gliert wel, ja? Ja. En is het net te koud? Het valt mij. Goed impact, hè? Dus haast nog wel even vol je. Ik hoor het nou wel even vol.